Goedemiddag, ik wil het met jullie hebben over de Lenormand-kaarten van Gilded Reverie en getekend door Giro Marchetti. En het is belangrijk als je voor het eerst met de Lenormand-kaarten gaat werken, dat je de beeltenis goed gaat bekijken één voor één, want zo kom je er eigenlijk al heel snel achter wat het kan gaan betekenen. Nou, als we eerst nemen de ruiter. Nummer 1, dan zie je eigenlijk dat je een galopperend paard en een vrouw in dit geval met een soort PostNL tasje op zich heen. En wat het betekent is dat de snelheid sowieso. En het kan ook betekenen dat het gaat om een echt paard. Nou, meestal gaat het om het nieuws wat jou... Meestal gaat het om nieuws wat er gebracht wordt. En dat kan per sms zijn, of per e-mail, of per post. Het kan ook per telefoon zijn. Het is in ieder geval een nieuws wat je zou kunnen gaan verwachten. Of ineens nieuws wat plotseling komt, zeg maar. Ik ga het nu met jullie eerst hebben over de kaarten zoals ze rechtop staan. Het kan ook zijn dat als je zeg maar de kaart zo zou, dus andersom zou trekken, dan heeft het ook weer een andere betekenis. Maar in dit geval gaan we eerst gewoon uit van zoals het nu zo, gewoon rechtop. Want anders dan wordt het helemaal verwarrend voor je. Dat is nummer 1, de ruiter. Dan gaan we verder met nummer 2. En nummer 2, dat is de klaver. Dat zie je aan deze. De klaver is, zoals je al ziet, zie je een klavertje 4. Dit kan betekenen dat je geluk kan krijgen in wat je graag zou willen doen. Het kan ook betekenen dat het een herstel van de periode dat het niet zo fijn was, dat die periode nu hersteld wordt. En waar het ook voor kan staan is bijvoorbeeld als je in je werk, dan zou het kunnen staan voor bijvoorbeeld een reformzaak waar je in gaat werken. Of dat je met kruiden gaat werken, of misschien ga je op internet wel iets opzetten met gezondheid. Daar kan het ook voor staan. Het is vaak zo dat je spelenderwijs, als je met de kaarten gaat beginnen, dat je eigenlijk op een gegeven moment zelf ook ziet van, oh, oké, nu valt dat en dat. En dan in een bepaalde legging weer. En dan weet je van, hé, dit kan dit en dat betekenen. Dus je kan ook je eigen draai aangeven. Dat is eigenlijk wat ik wil zeggen. Dus nummer 2, de klaver. Dan gaan we door met nummer 3, dat is het schip. Nou, zoals je ziet, dit is het schip. Waar staat het voor? Het schip staat voor reizen, kan voor reizen staan. En het kan ook staan voor een ommekeer in je leven. Daar kan het ook voor staan. Voor een ommekeer in je leven. Daar staat het schip voor. Het schip kan zeker ook te maken hebben met financiële... Het is een financiële kaart, dus het kan ook te maken hebben met financieel dat je meer werk krijgt of in ieder geval meer geld krijgt. En het kan ook staan voor een erfenis. Dat zou ook kunnen. Dus dat is nummer 3. En dat is het schip. Dan gaan we naar nummer 4, het huis. En het huis is, in dit geval leuk getekend. Het huis staat voor familie. Kan ook staan voor een eigen bedrijf aan huis. Dus of voor een ZZP'er. Daar kan het ook voor staan. Het kan staan voor ouders, voor je ouders. Of voor een vaderfiguur, maar meestal ook wel voor de ouders staat het. En voor de familie in zijn geheel. Of als je bijvoorbeeld op je werk, als je deze trekt, dat er zeg maar een soort familieband is ontstaan bij degene op je werk. Daar kan het ook voor staan. Dus dat is 4, het huis. Nummer 5, de boom. Nou, waar staat de boom voor? De boom die staat als eerste, dus daar wordt heel vaak mee geassocieerd, is met de gezondheid.
En hoe zit het met je gezondheid? Vaak kan je aan de kaarten die er omheen liggen zien hoe het met je gezondheid is gesteld. Ja, het kan ook staan voor kracht en vertrouwen en het staat ook vaak voor groei. Dus dat je bijvoorbeeld dat je nieuw werk hebt en je trekt deze kaart, dan kan die ook staan voor nou ja, dat je aan het groeien bent in het werk voor wat je doet. Je ziet hier ook een paar vogeltjes zitten. Zo te zien zijn het een paar vinkjes. Grappig dat het er ook in getekend is. Nou, en daar staat deze kaart voor. Dus nummer 5, de boom. Dan gaan we over naar nummer 6. Nummer 6 zijn de wolken. Achter de wolken schijnt de zon, zeggen ze. En in dit geval zie je ook dat dat zeker kan. Wat ook kan is, dit is de donkere kant. Of hier, aan hier. En als hier de kaart, voor de grote legging, een kaart zou liggen. Of hier heeft het weer een andere betekenis, omdat dit aan de lichte zijde van de kaart ligt. Zeg maar, van deze kaart. En als je hier een kaart hebt, dan kan dat ook weer, dat het wat zwaarder wordt, de kaart die hier ligt. En hier, omdat het wat donkerder is, zeg maar. Nou, deze kaart betekent wel over het algemeen dat er na een donkere periode weer zonneschijn kan gaan zijn voor je. En dat is op zich wel fijn om te horen. Dus dit is de wolken. De zon die schijnt er net doorheen. Nou, dan hebben we kaart nummer 7. Kaart nummer 7 is de slang. Ik moet wel zeggen, dat is ook vaak een kaart die... ja, vaak is het toch wel een beetje een manipuleerkaart, manipulatie, iemand niet kunnen vertrouwen, iemand speelt een spelletje met je en je hebt het niet door, weet je wel, dat is vaak ook deze kaart. En ja, vaak lijkt het mooier dan dat het is. Iemand kan zich helemaal om jouw vinger winden en je hebt het niet in de gaten. Of hij of zij vertelt allemaal leugens aan je. Ja, daar staat hij wel vaak voor. Kan hij echt zeker kan hij daarvoor staan. Hè? Hier een slang en het paradijs met die appels. Zie je, ze hebben het echt weer getekend op de Bijbel. Dus dit ligt ook echt weer aan je vraagstellingen. Je kan dan ook weer kijken de kaarten eromheen. Wat betekent het? Maar vaak betekent het wel van, ja, oppassen. Ga er niet mee in zee of zo, weet je. Of als je dan in zee mee bent gegaan, zoek het uit. Wat er los is. De kaart kan ook staan voor vervelling. Dus juist voor dat je juist weer uit je velletje gegroeid bent. Dat je aan het vervellen ben. En hij kan dan staan voor spiritualiteit. En dat is natuurlijk wel weer heel erg mooi. Hij kan zelfs staan, maar dan hebben we het even over beroepen voor schilderen. Schilderberoepen. Maar daar kom ik nog op terug. Want daar heb ik ook een keer iemand gehad. En toen trok ik deze kaart en toen dacht ik van, want ja, die man die had een heel ander beroep. En toen dacht ik van, wat nu weer? En toen bleek dus, toen zei hij op een gegeven moment ja, dat hij een schilder was geweest. En toen dacht ik, bingo. Dus hij kan dus ook staan voor een schilderbedrijf. De lijkkist. Of de doodskist. Nou ja, je ziet een sacrofaag. Waar kan die voor staan? Hij kan staan voor ja, een einde. Dat is zeker waar die voor kan staan. Dus net zoals nummer 36. Het kruisje staat ook vaak voor een einde. Ik zal hem er even bijleggen, dan kan je het zien. Hij kan ook staan voor een nieuw begin. Maar hij kan ook staan voor, ja, dat is eigenlijk een vraag die ik nooit wil stellen. Maar hij kan dus ook staan voor de dood. Maar daar heb ik zelf geen, tenminste echt een letterlijke zin. Maar zelf heb ik geen zin om daar kaarten voor te leggen. Dat vind ik, daar hou ik zelf niet van. Maar als je echt per se wil, dan kan je daar ook vragen over stellen, zeg maar, bij de Lenormand. En dan zou je, als je een goede ervaren kaartlegster bent, ik vind het een beetje eng om dat te zeggen bij beginnende kaartlezeressen, want ja, ik zou sowieso niet zo gauw aan wagen. Maar deze kan dus ook staan voor een einde, een nieuw begin. En dan ook in werk of in een vriendschap of zo leg ik hem altijd. Dat is nummer 8. Dan nummer 9 de ruiker. Dat is deze.
Nou, waar staat hij voor? Die staat voor... Hij kan echt staan voor een bos bloemen, een bos tulpen in dit geval, die je van iemand krijgt. Of een andere mooie bosbloemen die je van iemand krijgt als cadeau. Of gewoon dat iemand je super aardig vindt. Of van een vriendin kan je hem krijgen, van een partner, van je moeder. Nou, maakt niet uit. Hij kan ook staan voor een feestje waar je wat snel komt. Daar kan hij ook voor staan. Of hij kan staan voor iets wat jou gelukkig maakt en iets wat jou aangereikt wordt als geschenk. En dat kan ook zijn werk. Zo kan je ook denken. En daar kan deze kaart zeker voor staan. Het is een vrij sterke kaart. Maar hij kan ook staan voor laksheid. Voor dat je niet vooruit te branden bent. Daar kan hij ook voor staan. Nummer 10. Dat is de zeis. Nou, de zeis die staat vaak voor dingen die weggemaaid worden. Van pats, abrupt, bang. Dan zie je deze kaart, dan maait er iets echt heel snel voor je weg. Wat je niet aan ziet komen, ineens is het er, bam. Het kan in je werk zijn, het kan in je relatie zijn, of met je vriendinnen, of wat dan ook. Ineens weggemaaid voor je ogen, voordat je het in de gaten hebt. Het kan ook zijn dat jij er ineens de brui aan geeft. Dat je denkt van bam, en nou ben ik het zat. En alle knopen doorhakken. En dat anderen het niet zien aankomen. Daar kan die ook voor staan. Er wordt in ieder geval wat weggemaaid. Dat is gewoon vaak zo. Met deze kaart. Het ligt natuurlijk ook aan je vraagstelling. Als je op werkgerelateerd gebied is. Bijvoorbeeld van wat voor baan past bij mij. Je trekt deze. Dan kan die ook staan voor bijvoorbeeld kok. Mes, slager of kapper. Dat soort dingen kan die ook voor staan. Maar dan is het een werkgerelateerde kaart echt op je werk geënt. Hè? En dan moet je dan ook in je vraagstelling hebben of thema. Ik kom daar op een filmpje op terug. Dan ga ik gewoon alle kaarten langs voor werk. Wat betekent het in de werksituatie? Nou, dan hebben we nummer 11, de roede. Ja, dat is vaak stress. Van, oh jee, wat gaat er allemaal gebeuren? Paniek. Dit is vaak stress. Maar het kan ook zijn woede. Of dat je ineens uit je slof schiet, zeg maar inderdaad. Het is vaak wel... Of dat je ontzettend boos bent, weet je wel. Dat kan het ook betekenen. Of ja, dat je... Ja, ruzie. Dus die kant op. Het is in ieder geval stress, die kant op van ruzie. Dat kan het ook betekenen. In de werkgerelateerd gebied is het weer anders, hè. Zeg maar, deze kaart. Maar deze kaart geeft wel vaak aan dat er dat het heftig kan zijn. Nummer 12, dat zijn de vogels. En dan ga ik even opzoeken. Nummer 12, dat zijn de vogels. En die kan je vaak trekken als je... Ze staan voor communicatie. Het zijn ook weer vinkjes, zoals je ziet. Die trek je vaak als sociale contacten, maar ook in je werk. Als je veel communicatie doet in je werk. Of als je een gesprek moet aangaan of als er een gesprek komt. Dat soort dingen. Of er komt een sollicitatiegesprek, dat kan ook. Waar die ook voor kan staan is miscommunicatie. En hij kan dus ook zo gelegd worden. Maar dan, tenminste zo kan die uitgelegd worden als je hem gaat wassen. Maar daar kom ik nog allemaal op terug. Maar dat betekent vaak weer miscommunicatie. Dus het heeft weer een andere betekenis dat die zo ligt. Maar we beperken ons nu even tot dit. Dat is al, ik krijg al genoeg informatie binnen. Dus dit is de communicatiekaart bij uitstek. Het kan ook betekenen roddelen. Of dat jij roddelt of dat iemand over jou roddelt. Dat zie je weer aan de kaarten die eromheen liggen. Daar kan je ook vaak weer iets van uit afleiden. Nou, dan hebben we het kindje. Dat betekent groei. En het kan ook een echt kind betekenen. Dus jouw kind bijvoorbeeld. Jouw eigen kind. Of zeg als je de partnerkaart hebt en jouw kaart. En dan heb je deze kaart. En dat is dan het kindje. Dat kan jouw kind zijn. Heb je meerdere kinderen. Dan moet je weer kijken naar... als deze er bijvoorbeeld bij ligt. Een jong persoon, ram, leeuw, boogschutter. Dan moet je daar weer naar kijken. In ieder geval, en waar die ook voor kan staan, is naïviteit. Dan is er nummer 14, het vosje. Nou, het vosje is wel heel vaak als je die trekt. Het ligt natuurlijk ook alweer aan de kaarten die omheen liggen. Maar waar het vosje vaak voor staat, is voor manipulatie. Dat er in je omgeving wordt gemanipuleerd. Je ziet hier ook een haantje.
Hij denkt, dan kan ik lekker dat haantje verschalken misschien wel. Of de haan die kraait 3 keer, weet je wel. Dat is wat in de Bijbel staat. Heel veel Lenormand-kaarten zijn. Er zitten heel veel Bijbeldingen in, zeg maar. Associaties, daar kom ik ook nog wel een keer op terug. In ieder geval, je ziet hier dus die kippen. En de haan die let een beetje op van, oh, als hij mijn kippen maar niet opeet. Of als hij mij ook maar niet opeet. In ieder geval, de vos staat gewoon in de Lenormand vaak voor sluwheid. En voor manipulatie, dat je het niet doorhebt. Daar staat hij wel heel vaak voor. Hij kan natuurlijk ook staan voor de echte vos, maar meestal is het voor manipulatie. Hij kan ook staan voor, juist voor wijsheid, maar dan ligt het er weer aan natuurlijk weer welke kaarten eromheen liggen. Hij kan ook staan dus voor studie of wijsheid in ieder geval. Dat je juist iets leert of dat een ander jou iets leert in ieder geval. Daar kan hij ook voor staan, maar meestal bedrog en manipulatie. Dat is nummer 14, het vosje. Dan gaan we naar nummer 15. En nummer 15 is de beer. Hier zie je hem, de beer. Nou, de beer die kan staan voor een moederfiguur. Of een moeder, daar kan hij voor staan. Hij kan ook staan voor trots. Of voor ja, dat je zeg maar goed geaard bent. Dat iemand je helpt, kracht zeg maar. Daar kan hij ook voor staan. En waar hij ook voor staat is jaloersiteit. Daar kan hij ook voor staan. Dat ligt er net aan welke kaarten nog naast of opzij liggen. Dan hebben we nummer 16. Dat is de ster, of de sterren in dit geval. De ster wordt hier genoemd. Je ziet hier ook alle sterrenbeelden afgebeeld. Zie je zo. En de ster staat heel vaak voor geluk. En voor een wensvervulling. Eindelijk die wensvervulling in gang wordt gezet. En dat je echt denkt van ja, ik kan hier wat mee en gelukkig. Nou, dit is vaak het is een hele sterke kaart. Daar kom ik ook nog een ander keertje op terug. Op zwakkere, sterkere kaarten. En kaarten die gewoon hetzelfde zijn. En daar kom ik nog allemaal op terug bij een ander filmpje. Waar die ook voor kan staan, ook daar kom ik nog een keer op terug. Is als die andersom staat dat er juist geen wensvervulling, de wens niet in gang wordt gezet. Dat het toch wel op zich kan laten wachten. Maar we doen eerst gewoon zo. En dan staat hij gewoon heel vaak voor een wensvervulling. Dus op zich een hele mooie, sterke kaart. Dan gaan we naar nummer 17. 17, dat is een hele leuke kaart. Leuk getekend. Wat kan die betekenen? Nou, vaak betekent die dat er een verandering op komst is. Er is echt een verandering op komst. En hoe weet je dat? Nou ja, dat trekt vaak als je de ooievaar trekt, dan komt er een verandering. Het kan ook te maken hebben met een vliegreis, dat de ooievaar met vliegen. Waar het ook mee te maken kan hebben is bijvoorbeeld dat je zwanger wordt of bent. En waar het ook mee te maken kan hebben is dat je verandering kan krijgen in je werk of in je relatie of met je vrienden. Het is natuurlijk maar net aan de Lenormand is heel belangrijk. Welke vraag heb je van tevoren gesteld? Want de Lenormand kan niet zoveel met als je geen vragen stelt. Want het kan alle kanten op gaan. Maar in ieder geval komt er een grote verandering aan. Dan, dit was dus de ooievaar, nummer 17. Nou, dan hebben we ook nog een hele leuke kaart. Dat is nummer 18, dat is de hond. Een leuke, grappige kaart vind ik zelf. De hond, nou, waar staat hij voor? Nou, hij kan dus echt voor jouw huisdier staan. Voor een hond of een kat. Ja, of een ander huisdier. Er is alleen een hond in het spel. Er is geen kat, jammer genoeg. Ik ben een katmens. Maar goed, het is ook super leuk getekend ook. Leuke hond. En daar kan dus voor je huisdier staan, voor je hond, voor je kat. Nou goed. Hij kan ook vaak staan voor trouw. Hè? Zeggen vaak honden zijn trouw. Nou, daar staat hij in dit geval zeker voor. En hij staat ook voor bijvoorbeeld een trouwe vriendin of een trouwe vriend. Een trouwe kameraad, iemand die je raad geeft. Nou, het is gewoon vaak een hele leuke, bijzondere kaart. Als je die trekt. Dan gaan we door met nummer 19. Dat is de toren. Dat is deze, de toren. Nou, die kan dus staan voor
Als je bijvoorbeeld vraagt van, krijg ik nog ander werk of krijg ik werk of wat dan ook, dan kan deze staan voor een instantie. Dat je inderdaad ergens gaat werken in een bedrijf, daar kan hij goed voor staan. Hij kan ook staan voor bijvoorbeeld als je een vraag hebt over advocaat of een notaris of iets in die geest, dat die staat voor het notariskantoor. Of dat die staat voor het UWV, zeg maar een bedrijf waar je uitkering kan krijgen. Daar kan die ook voor staan. Dus je kan wel een beetje alle kanten op. En dat is weer eigenlijk weer belangrijk van, waar gaat je vragen over? Hij kan ook staan voor eenzaamheid in jezelf of wat betekent het tot de ander. Of iemand, je partner die bijvoorbeeld heel erg afstandelijk is of zo. Dat kan die ook aangeven. Wellicht misschien deze er wel bij. Hè? Logischerwijs. Daar kom ik nog op terug op deze. Dat was nummer 19, de toren. Dan hebben we nummer 20. Dat is nummer 20. Waar staat de tuin voor? De tuin die staat voor sociale contacten heel erg vaak. En de tuin staat ook voor dat je... het kan ook met je werk te maken hebben. Dat je aan het netwerken bent, staat hij ook vaak voor. Hij staat ook vaak voor feesten. Er een hoop feesten worden gegeven. In ieder geval staat hij vaak voor dat je echt zeg maar bezig bent met veel mensen om je heen. En daar staat hij gewoon heel vaak voor. Voor sociale contacten, daar staat hij voor. En dan hebben we 21, dat is de bergen. Die staat vaak voor blokkades, voor problemen waar je niet omheen kan, zeg maar. Die niet 1, 2, 3 op te lossen zijn. Je kan even kijken de kaart omheen waar het probleem over gaat. In ieder geval is het wel een vrij zware kaart, vaak. Dat je even niet weet hoe je er overheen moet kijken. Dat is wel. Hij kan ook staan voor juist dat je wel een pad hebt om er omheen te gaan. Maar vaak staat hij wel voor blokkades, zeg maar. Nou, dan nummer 22, de weg. De weg staat vaak voor twijfelen. Van welke kant moet ik op? En ik weet het niet. Maar het is wel vaak wel zo dat de kaart wel van jou wil. Van dat jij ook wel gaat kiezen. Ga nou maar gewoon kiezen voor wat je wil. En om verder te gaan in het leven. Blijf niet twijfelen. Ga gewoon door, weet je wel. Hier staat ook, nou, je kan de ene kant kiezen. Dan ga ik kiezen voor de zon, weet je wel. Van, ga ik deze trap op. Oké, waar kies ik dan voor die deur? Ja, wat is erachter? En dat geldt ook voor deze. Nou, het is allemaal wolken en zo. Er is niet iets goeds of fout, weet je. Je komt op een gegeven moment, als je hiervoor kiest en het zal je niet bevallen, dan kan je altijd nog deze kant op gaan. Of net andersom. Of je komt op een gegeven moment toch wel vaker waar je wil zijn. Als je dingen manifesteert en zo. Alleen het gaat soms niet snel. En het gaat soms ook met een boogje. En niet recht toe, recht aan. Maar Keulen en Aken zijn ook niet op 1 dag gebouwd. En op een gegeven moment kom je er wel. Alleen als je niet kan kiezen, dan kom je er natuurlijk helemaal niet. Dus deze kaart die laat twijfels in, maar zegt ook tegen je van joh, beslis maar een keertje, weet je wel. Ga nou maar een keer gewoon beslissen en sta achter je wat je besloten hebt. Dat is nummer 22, de weg. We gaan verder met kaart nummer 23, de muizen. Waar staan de muizen voor? Nou ja, muizen wil je meestal niet, of het moet een huisdier van je zijn, maar meestal wil je muizen niet in je huis. En zeker niet in je keuken. Kijk, dit is de keuken afgebeeld. Dan zie je nog een klein muisje, zeg maar, hier bij zo'n pot waar ze dan soep in koken of zo. En nou, ze eten het brood het brood op. Het is toch ongedierte. Ze eten je appels op. De muizen staat dus vaak voor indringers, voor verlies. Het kan ook staan voor diefstal. Of het muisje heeft nog een staartje. Nou, dat zie je wel hier zo. Dat is ook niet fijn. En hier hebben ze ook de peer al op zitten vreten, zeg maar. Nee, als je de muizen trekt, dat is gewoon niet fijn. De muizen kan staan ook voor stress, maar het kan ook staan voor angst. Daar kan het ook vaak voor staan. En waar het zeker ook voor kan staan, is voor verdriet.
Dus angst en verdriet, dat is ook iets waar het vaak wordt voor aangegeven. Maar wat ik ook al zeg, het is ook pas bij mij voorgekomen, zeg maar, bij iemand, dat ik voor iemand een kaart legde, voor een klant. En dat was, het had te maken met diefstal. En er kwam inderdaad deze kaart naar voren. En ik voelde het ook, maar deze kaart kwam ook echt naar voren van dat er inderdaad iemand, zeg maar, op haar zaak diefstal had gepleegd. En dat was een collega, tenminste was iemand die ze had aangenomen. En dus dat is kaart nummer 23. Die staat toch wel echt wel vaak voor, ja, voor die indringers van muizen die je gewoon liever niet wil. En er staat daarom ook wel vaak voor verlies. Dan hebben we kaart 24. Nou, dat is een hele mooie kaart. Dat zijn 2 zwanen. Dat gaat om de hartenkaart. Het moet me altijd denken aan Robert en Brink, Dr. Love. Gewoon omdat het een liefdeskaart is, van All You Need Is Love, moet ik altijd aan denken. Het zijn 2 zwanen. Hè. Je weet, de zwaan die heeft altijd 1 partner zijn hele leven, daar blijft hij ook bij. En als 2 zwanen die elkaar tijdens bijvoorbeeld niet hebben gezien of zo, vanwege dat de een een lamme vleugel heeft en zeg maar opgenomen moet worden en dat het eerst moet helen. En ze zien elkaar weer, dat zie je dan op zo'n YouTube filmpje. Dan gaan ze elkaar even zo bekijken en dan zie je ook dat ze, dan net of ze een hart vormen. Nou, dat is ook op dit plaatje zo. Het staat meestal voor mensen met die een hartenwens hebben die in vervulling kan gaan. Maar het kan zeker ook staan voor een relatie die gewoon heel erg goed zit. Of een vriendschapsrelatie, daar kan het ook goed voor staan. Of dat je in je werk eigenlijk je hartenwens hebt gevonden. Dus in ieder geval een hele sterke positieve kaart, zeg maar. Kaart nummer 25, dat is dus de ring. Waar staat de ring voor? Kaart nummer 25, die staat vaak voor relaties ook inderdaad. En ook voor een echte ring, daar kan die ook voor staan. Zeg maar, het kan zijn voor de relatie die je hebt. En dan moet je even kijken voor wat is er omheen. Hè? Dat kan nu stabiel zijn, maar als bijvoorbeeld weer een boek eromheen ligt, nummer 26 in dit geval, ik zal hem even pakken. Dan kan je het zien. Ja, dan kan het zijn dat er een geheim is in je relatie. Kan, maar dat ligt ook alweer aan de kaarten. Maar dit zou wel al kunnen. In ieder geval nummer 25 is dus met relatie te maken. Een relatie die je zelf hebt. Of je gaat trouwen, dat kan ook. Het ligt er maar net aan wat jouw vraagstelling is. Dat is met de Lenormand heel belangrijk. Wat is de vraagstelling? Wat wil je precies weten? Wat is het thema? Nummer 25 de ring. Dan hebben we nummer 26 het boek. Ja, wat ik al eerder zei, die kan staan voor een geheim. Voor iets wat nog niet is besproken, wat nog geheim is, wat wel openbaar wordt gemaakt, maar nog niet aan de orde is. Hij kan ook staan voor een studie, je ziet hier allemaal boeken, dus het kan ook staan voor studieboeken. Of voor een studie die je gaat volgen, of waar je mee bezig bent, dus dit ligt er maar net aan. Ja, maar daar kan hij zeker voor staan, het boek. Nummer 27 is de brief. Die staat voor, net zoals voor de ruiter, kan die staan voor een bericht wat je gaat ontvangen, wat niet zo lang duurt voor je. Het kan per e-mail zijn, het kan per sms zijn of per app. In ieder geval is het iets waar je naar uitkijkt. Het kan ook betekenen een contract of iets bij de notaris, een testament in die geest. Dat kan ook. Dat ligt dus weer aan je vraagstelling. Dit is de brief, nummer 27. Nummer 28, dat is de man. Dat kan een persoonskaart zijn als jij degene bent. Je bent een man en je wil een Lenormand trekking hebben, de grote Lenormand trekking. Dan is dit jouw kaart, jouw persoonskaart. En dan is nummer 29 jouw partnerkaart. Ook al ongeacht of jij met een man of vrouw een relatie hebt. Er zitten nou eenmaal geen 2 mannen in het spel, in ieder geval niet als afbeelding. Dus dan is dit gewoon jouw partnerkaart, ook al is het een vrouw. En deze kaart kan ook staan voor kracht, daar kan die ook voor staan. Nou, nummer 29, ben jij de vrouw?
En dit is ook de vrouw. Maar ben jij ook de vrouw, dan staat deze kaart voor jou. Dat is een persoonskaart. En dan staat nummer 29 voor de partner. Dat is deze. Het kan ook zijn dat jouw partner een vrouw is. Maar ja, dan is maar één vrouw in het spel. Dus dan is dit toch jouw partnerkaart. Ik hoop dat je het kan begrijpen. En dan hebben we nog kaart nummer 13. Mochten jullie kinderen hebben, dan kan deze kaart staan. Kijken of het te zien is op het schermpje. Ja, dan staat deze kaart voor jullie kind. Het kan ook zijn dat je meerdere kinderen hebt. Ja, dan moet je weer gaan kijken naar... maar dan kom ik nog op een ander filmpje terug. Bijvoorbeeld jong persoon. Dus dan kan jouw kind zijn als het de sterrenbeeld ram, leeuw of boogschutter heeft. Kom ik nog op terug. Maar in ieder geval als je één kind hebt, dan is het makkelijk. Of als je een vraag over dat ene kind hebt, dan is het ook makkelijk. Dan is het nummer 13, het kindje. Ik kom trouwens ook nog een keer terug met een filmpje over echte aanduiding van moeder, vader, zus enzovoort enzovoort. Het staat ook allemaal in de Lenormand-kaarten. Kom ik een andere keer op terug, anders wordt het zo'n grote brei. Dan word je niet, dat is ook niet fijn. Dus het is 28, 29, alle twee persoonskaarten. Ligt er maar net aan wat jij bent. Ben je een man, ben je een vrouw? Dan is dat ben je een vrouw, is dit je partner. Ben je een man, dan is dit je partnerkaart. Of je toekomstige partnerkaart. Nummer 30, dat is de lelie. Nou, de lelie die staat vaak voor zuiverheid. En voor, nou dat is sowieso een kaart waar die voor staat. Hij kan ook staan voor seksualiteit. Daar kan hij ook voor staan. Lelie, vrouwelijk. Maar hij kan ook staan, dat is dan weer mannelijk, voor een raadgever of een man die jou wil helpen in jouw toekomst. Dat kan ook staan voor een man die een jaar of 50 is of iets in die leeftijd en die je dan helpt in de toekomst. Daar kan die ook voor staan. De lelie, de zuiverheid. Of voor je, hoe zuiver iemand is. Als jij een vraag hebt over een vrouw of zo, of ze zuiver is of wat dan ook. En deze kaart ligt erbij, dan kan je er wel van uitgaan. Nummer 31, dat is de zon. Ook een hele sterke kaart. Leuk getekend, de zon. En die kaart staat voor blijdschap, een wensvervulling ook weer. Iets wat je graag wil doen. Positiviteit. Sterke kaart. Hij kan ook staan voor ego. Dat is dan weer de andere kant op, zeg maar. Dan kan die ook voor staan. Of voor dag. Voordat het dag is. Dat je zegt van wanneer is iets gebeurd. En dan als deze kaart komt dan vaak wat hij overdag aan duidt. En deze die duidt dan 's avonds aan of 's nachts. Dat is 32 het maandje. Nou, het maandje, dat is, het heeft vaak met je werk te maken, werkomgeving. En of met je emoties, en je werk en je emoties. Maar in ieder geval, vaak is het of. Omdat je vraag ook vaak of je werk gerelateerd is of op je emoties. Dus daar staat hij voor. Kan hij voor staan, zeg maar. Dan hebben we nummer 33. Die zie ik even niet. Oh, jawel. Ja, dan hebben we nummer 33. Dat is de sleutel. De sleutel. En de sleutel die staat voor een oplossing die je vindt. Die je kan vinden. Als die andersom weer zeg maar is, dan heeft het weer een andere betekenis. Daar kom ik nog op terug. Dus deze heeft de betekenis van, er is een oplossing of er komt een oplossing. Ligt er ook weer aan waar die ligt in jouw zeg maar in je grote legging. Dat is ook heel belangrijk, maar vaak staat hij voor dat er een oplossing komt voor wat je wil. En de kaarten eromheen die laten dan zien waar, bijvoorbeeld deze. Dan denk ik, er komt een oplossing in mijn werk. Of op emotioneel gebied. Dat kan ook, dat daar een oplossing komt. Dus dat is de sleutel, nummer 33. En dan hebben we nummer 34, dat is de vissen.
En de vissen die staan voor geld vaak, voor financiën. Daar staan ze heel vaak voor. En kan ook staan voor een man. Daar kom ik ook nog een keer op terug. Dus deze staan vaak voor, voor hoe is het financieel. Of hij kan ook staan voor vermeerdering. Dat kan ook zo zijn. Dat kan je ook, het ligt ook weer net aan de vraagstelling. Dus dat is 34, de vissen. Dan hebben we nummer 35, dat is het anker. Nou, die staat ook in... meestal staat die voor rotsvast. Anker, ergens een boot, als je die wegzet, staat die ook vaak voor vastigheid. En voor iemand waar je op kan bouwen, bijvoorbeeld een relatie die je hebt. Als je bijvoorbeeld... je zou bijvoorbeeld de man... Even wachten, waar je even vanuit gaat dat jij de vrouw bent. Dan zou je bijvoorbeeld... of je partner, maar het maakt niet uit. In ieder geval, en je trekt... Dit is je partnerkaart van... Of het ongeacht of het man of vrouw is. En dan denk je, oh ja, het is een rots in de branding. Dan zie je al van, het is een rots in de branding, weet je wel. Je man. Of je partner. Dus dat is 35. Dus het, zeg maar een anker. En dan hebben we nummer 36. En dat is het laatste kaart van de Lenormand. Tenminste, van de set die ik nu heb. Ik moet wel zeggen... Ik heb een set besteld en die heeft Lenormand tot met, dacht ik, nummer 43. En dat is de Expanded Lenormand, ook van Gilded Reverie. En ook getekend door Giro Marchetti. Ja, daar ben ik echt heel erg blij mee dat ik die kon kopen. Hij is nog niet binnen, want hij duurt 6 à 8 weken. Dus hij is nog niet binnen. Zodra die binnen is, ga ik een filmpje van maken. En ga ik me ook storten op de betekenissen en zo. Want ik denk dat er een aantal mensen zijn die graag de betekenis willen weten van die paar kaarten. Die erbij zijn als extra. Dit is wel van de gewone Lenormand, is dit de laatste. Dat is het kruis. En het kruis staat ook vaak voor een einde. Of nou ja, kijk, ik zelf zal nooit dat soort vragen stellen voor mezelf. Want ik vind dat gewoon een beetje eng. Maar hij kan dus ook bijvoorbeeld voorspellen of iemand overlijdt of niet. Zelf waag ik mij daar niet aan. Dat vind ik gewoon niet fijn om te vragen. Maar dan kan hij zeker ook, als je daar geen problemen mee hebt en je wil het toch, dan kan dat daarvoor staan. Maar pas ermee op, want dan moet je gewoon wel aardig ervaring hebben in de Lenormand kaart. En dan nog wil je het wel weten. Dat is de vraag. In ieder geval kan hij dus ook staan voor een einde. Maar hij kan dus ook weer staan voor een nieuw begin. Daar kan deze kaart ook voor staan. En dat is eigenlijk... even kijken hoor. Wat ik net liet zien. Is dat deze kaart een beetje hetzelfde is. Het is ook een einde. Nou, dit is een einde, dat is een einde. Het kan ook betekenen een nieuw begin. Vaak betekent het wel een einde van iets, zeg maar. Maar het kan ook weer een nieuw begin zijn. Dus je kan er wel... het is niet altijd maar zo zwart. Maar het zijn wel heftige kaarten vaak. Als je die trekt. Oké.